Een heel goedemorgen dames en heren. Vandaag zijn we in Roermond en gaan we langs bij Guus Peltzer van Waterschapsbedrijf in Limburg voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Mijn naam is Guus Peltzer, ik ben algemeen directeur van het Waterschapsbedrijf Limburg. En het Waterschapsbedrijf Limburg produceert op jaarbasis 1,5 miljard liter gezuiverd water. En dat gezuiverd water produceren we vanuit afvalwater dat via de gemeentelijke riolering ons transportstelsel op een van onze 17 zuiveringsinstallaties wordt aangeleverd. En de afgelopen jaren hebben we 4 innovatieve nieuwe zuiveringsinstallaties gebouwd met de naam Verdigo. Die 4 nieuwe installaties hebben gekozen voor een geheel nieuw ontwerp- en bouwconcept. De installaties worden volledig bovengronds gebouwd. Alle onderdelen zijn transportabel. Je kunt ze op veranderende omstandigheden naar de toekomst toe en technologie kun je ze groter en kleiner maken. Ze zijn duurzamer. En we werken met geld van de belastingbetaler. Ze zijn bovendien ook nog goedkoper. Waarom vinden jullie het belangrijk als bedrijf om hier aan deel te nemen, aan deze challenge? Nou, het belangrijke is om een bijdrage te kunnen leveren aan het fundament van nieuwe studenten, ja, die een innerlijke drive hebben om uitdagingen aan te gaan. Uitdagen om te komen tot nieuwe innovaties. En ik hoop natuurlijk innovaties op het gebied van water, want water is het blauwe goud en water is de toekomstige economische motor. En wat ik heb geleerd, stel je regelmatig de vraag, stel er was niets, wat zou je dan voor kiezen? Denk vrij, denk ruim en bedenk, niets is onmogelijk als je in kleine stapjes verdeelt. Kan niet, bestaat niet. En het laatste wat ik zou willen meegeven, alles wat je in gedachten kunt voorstellen, wordt op enig moment realiteit.